En dan is nu het werkelijke moment is daar de reuzendans waarin alle reuzen hun eer bewijzen aan Gigantius op de toenen van Sint-Michael en Koeren. Het Gigantius leed. Reuzendans! Dat is Gigantius, dat is Gigantius, dat is de stadsreus van Maastricht. Dat is Gigantius, en doe allemaal! Dat is de reus die voor een stad een garantie is. Dat is Gigantius, dat is Gigantius, dat is de stadsreus van